Het is aan de boetenkant net te missen. Er wordt hutwerken aan het Van IJsingahoes in Ljouwert. Het monumentale pand aan de Turfmerk wordt in Greven verbouwd en verombrocht in oude stijl. Een behoorlijke uitdaging, omdat gewoon details uit de 18e eeuw net al te best bewaren blijven binnen. We staan hier in de kelder van het Van IJsingahuis en dit is de oude keuken die voor de bewoners gebruikt werd. Zoals je ziet is hij in zeer slechte staat en daar is voor ons nog een grote uitdaging om deze weer in authentieke staat op te knappen. Je ziet de kasten die zijn slecht aan toe, verfwerk. We zien hier de tegels zijn slecht, de gordijntjes hangen er nog een beetje voor. Veel roestvorming op het keukenblad. En dat moeten we allemaal nog de komende tijd gaan herstellen. Het gebouw is oernaam door de vereniging Hendrik de Keizer, die het monumentale gebouwen beheert en verhiert. Waarom we dit verworven hebben is omdat het een heel bijzonder Lodewijk XVI interieur heeft. Dus een interieur uit de late 18e eeuw. Dus een tijd dat er in Nederland niet zo gek veel gebouwd wordt. En waarschijnlijk is dit toch wel het meest complete Lodewijk XVI interieur dat in Friesland bewaard is gebleven. Bij de restauratie is ook nog een tal onverwachte zaken onder het lucht kwam. Zo was er een prukenkamer in een Tuskenvlier en kwam er een geheime door voor het lucht. Doch is er ook een tal negatieve verrassingen. We moeten wat constructieve problemen oplossen. We gaan een nieuw trappenhuis bouwen waar een lift in komt en een trap in komt. En de vloeren zijn niet draagkrachtig genoeg om dat allemaal te kunnen dragen. En hoeveel extra tijd kost het Soxium dan? We zitten op dit moment wel rond de 4 tot 6 weken vertraging. Ja, maar dat proberen we op te lossen door het in combinatie met het monumentale gedeelte straks toch weer hopelijk bij elkaar te zien te krijgen. Het is de bedoeling dat de bouwkundige oplevering van de bouwvak plak vindt. Daarna wordt uiteindelijk met de inrichting. In 2000 maar het gebouw dan volslijn kleerwijze van gebruik als wenronte en vergaderplak.